Pina colada. Ik kan me niet herinneren het ooit maar één keer gedronken te hebben. En ik weet ook niet hoe ik aan deze fles kom. En ik heb al helemaal geen idee of het lekker is. Of het überhaupt te bewaren is. Wat het percentage alcohol is. Ananas, kokos en rum. Dus. Maar het heeft wel een zomerse uitstraling, dat weet ik wel. Het is vandaag 29 graden, 1 uur 's nachts en het is nog heerlijk buiten. Dus ik ga met een glaasje pina colada in mijn achtertuin zitten. Maar ik ben heel benieuwd hoe het smaakt. Ja, wat is dit? Ja, een soort anijs lijkt wel. Of kokos, dat is het. Ja. Ik ruik de kokos duidelijk. Ik weet ook niet hoeveel erin moet. Moet zo'n glas vol? Moet je het mengen? Ja, lekker. Wel zoet, koud. Ik kreeg het in één keer op mijn kiezen. Want het komt uit de koelkast. Ik ben niet gewend iets te drinken wat uit de koelkast komt. Het enige dat ik drink is water en whisky. En af en toe thee. En die komen geen van al uit de koelkast. Ja, het valt toch mee. Het alcoholpercentage is lager dan bij sterke drank. Ik pak mijn bril even, dan kan ik dat ook zien. Mm-hmm. Dat is 14,5. Vergelijkbaar met wijn. Nou, dan kan ik dus niet meer zeggen dat ik alleen sterke drank drink, want ik zit nu dus aan een 14,5%. Nou, sterke drank kan ik altijd lang bewaren. Maar bij deze zal het dus niet lukken. Dus ik moet hem eigenlijk snel opdrinken. Want wijn, dat kun je ook maar een paar dagen bewaren. Dus aan mij de taak om deze fles in een paar dagen op te drinken. Ik ken pina colada eigenlijk alleen van een hitje. Mensen van mijn leeftijd zullen dat ook nog wel kennen. Een hitje uit de jaren 70. Ik heb het al heel lang niet gehoord en de tekst ook al heel lang niet gelezen. Maar ik herinner me wel dat het lied gaat over een stelletje. En de ene zette dan stiekem een contactadvertentie, want die was uitgekeken op hun huwelijk. En die legde dan contact met iemand anders. En er was een hele leuke advertentie. Hou je van dit, hou je van dat, hou je van pina colada. En die andere die reageerde dus, ja, ik hou van pina colada. En ik vind dit en dat ook allemaal leuk. Dus ze hebben een afspraak gemaakt. En tot wederzijdse stomme verbazing was ze
waren ze het allebei. Dus de ene had stiekem een contactadvertentie gezet en de andere had er stiekem op gereageerd, omdat ze allebei uitgekeken waren op elkaar. En toen zeiden ze dus, goh, ik heb nooit geweten dat jij van Pina Colada hield. En die paar andere dingen die ik dus niet meer weet. Nou, ik vond het wel een mooie grappige tekst. Cheers.